Baan 1. En toen dacht ik, waar vind ik nou zo gauw baan? En het is ongeveer 7 uur, dus de eerste paarden worden in de ring verwacht.
wel correct gesteld. In de stap mist het enter wat kracht en zoek naar de takt. Het draf heeft dit enter een hoog ritme en zou meer tot zweefmoment moeten komen. Dit enter krijgt vandaag een derde premie. Dan op kop geplaatst nummer 36. Een lang gelijnd enter met een hele goede rasuitstraling. Het hoofd is een fractie lang. Het enter heeft een hele goed gevormde hals. Schouder heeft een goede ligging. De bovenlijn is voldoende aangesloten. Het kruis is goed gelegen, maar zou wat meer lengte mogen hebben. Dit enter heeft heel droog, fijn beenwerk met lange koten. In de voorstad een fractie toontredend. De stap heeft deze enter hele goede ruimte met veel lichaamsgebruik. In de draf heeft dit enter een goed gebruik van het achterbeen. Zou daarbij iets meer uit de schouder mogen komen, maar maakt daarbij een hele goede houding. Enter krijgt vandaag een eerste premie. Goedemorgen, hier ook de eerste uitslag van nummer 44 in ring 1. Het is de ring voor de opnamerubrieken. We zijn gestart met de eerste opnamerubriek van 4 jaar en oudere merries. Ik sta hier samen met Ellen van Gastel en Esther Reen. Ik ben vandaag de vervangster voor Manuel Gasseling. Mijn naam is Corrie Terpstra. We beginnen met de uitslag van nummer 44, een merrie die in totale opdruk iets langgeleider mag zijn. Een voldoende rasuitstraling heeft, iets rijker in het behang mag zijn, ook iets meer lengte in het voorbeen mag hebben. Wel een merrie met een voldoende verticale hals, ook voldoende in de bovenlijn met een hele correcte schouderligging. Ook voldoende lengte in het kruis. Het beenwerk is van hele goede kwaliteit, is hard en droog. Met hele royale hoeven. Merrie is iets sabelbenen gesteld in het achterbeen. In stap zien we een stap die heel erg gespannen is. Die op dit moment ook meer regelmaat mag laten zien. Ook meer lichaamsgebruik. In de draf zien we Merrie die wel voldoende takmatig draaft. Maar met een iets hoger ritme draaft. Ook iets meer tot draging mag komen. We gaan deze Merrie vandaag opnemen in het stamboek. In baan 2 hebben we de eerste
wachtmeester en FK-wachtmeester Okken uit Hollandeveld.
is voldoende droog, maar doet wat grof aan. En in de voorstand is hij Frans. De stap is kort en mist tact en regelmaat. En in de draf loopt dit Twenter op de voorhand en mist daarin het zweepmoment. Om geprimeerd te kunnen worden had met name de stap beter moeten zijn. Dus Twente krijgt vandaag geen premie. In ring 1 staat nummer 48 voor de jury, Simke van der Buurt.
Loesje van Liepinenburg, geboren 1 mei 2022. Vader is 2505, moeders vader Jelle 454, gefokt in eigendom van JJH Boot en JPW Boot uit Hillegom. Oproep voor de 3-jarigen.
49, een vierjarige merrie die voldoende rasuitstraling heeft, horizontaal gebouwd is, ook voldoende jeugduitstraling heeft, met een voldoende lange hals. Ze heeft een sterke bovenlijn, iets stijl in de schouder, wel met een voldoende lange schouder. Het beenwerk is van voldoende kwaliteit. In draf zien we merrie die voldoende opwaarts draaft met een goede buiging in het achterbeen. Wel daarbij nog iets een hoog ritme heeft, ook iets meer souplesse in de bovenlijn mag laten zien. We hebben de merrie nog een extra ronde laten stappen, maar de stap blijft echt erg kort en erg gehaast en mist daarin ook de regelmaat. We gaan deze merrie opnemen in het stamboek zonder premie. Krijgt u van mij de uitslag van nummer 40. Een paard wat goed in het rastype staat. Het hoofd zou wel een fractie edeler mogen zijn. Een aansprekende halsvorm. De schouder is een fractie stijl gelegen. De bovenlijn zou een fractie meer aansluiting mogen hebben. Het kruis heeft een goede ligging, maar zou iets meer lengte mogen hebben. Het paard heeft royale hoeven en het beenwerk is voldoende droog. Het voorbeen is een fractie hol gesteld, achterbeen is correct gesteld. In de stap heeft deze merrie een goede ruimte met veel lichaamsgebruik. In de draf een goede takt en regelmaat. Zou daarin iets meer kunnen reizen. Paard krijgt een tweede premie. Dan nummer 38. Een goed ontwikkeld paard. Doet iets vroegrijp aan. Het hoofd is voldoende edel. Een lange hals die iets diep uit de borst komt. Een stijl gelegen schouder, maar wel met een mooie lengte. De bovenlijn heeft voldoende aansluiting. Het kruis is een fractie hellend. Het voorbeen is een fractie hoog gesteld. Achterbeen is correct gesteld. Beenwerk heeft voldoende kwaliteit. De stap is actief, maar zou iets meer buiging in het spronggewricht mogen maken. En in de draf laat deze merrie een mooie ruimte zien met een goede afdruk. Krijgt een tweede premie. Dan nummer 42, een langgelijnde merrie met een hele mooie romprichting, die heel goed in het rastype staat. Het hoofd is een fractie lang, maar wel met een heel mooi helder oog erin. Een goed gevormde hals die verticaal gesteld is. Een schouder met een goede lengte die een fractie stijl gelegen is. Een goede aansluiting in de bovenlijn. Het kruis is een fractie hellend, maar wel met voldoende lengte. Het beenwerk heeft een goede hardheid, goede kwaliteit. Achterbeen is een fractie sabelbenig. In de stap is deze merrie actief met een goede takt en regelmaat. In de draf maakt ze heel veel houding met voldoende gebruik achterbeen en een hele mooie schoudervrijheid. Krijgt vandaag een eerste premie. In de ring 1 het
Wiebke 474, moedersvader Jerke 434. Gefokt in eigendom van T. Visser uit Paterswolde. In ring 2 zien we catalogus nummer 116, Veronica van Jensum, 8 april 2022 geboren. Vader is Tiede 501, moedersvader Jasper 366, gefokt door BSP van Balen uit Jensum, in eigendom van Theo Rijn uit Voorst. Meneer Wiebold met spoed de auto verplaatsen. Meneer Wiebold, wilt u uw auto met spoed verplaatsen?
Van de eerste rubriek opname 4 jaar en oudere veulenboekmerries. We hebben 7 merries gekeurd in deze rubriek. Nummer 49 en 44 zijn opgenomen in het stamboek zonder premie. Nummer 111 hebben we de presentatie stopgezet vanwege een onregelmatigheid in de draf. 4 merries terug voor primering. We beginnen met de 4e plek voor nummer 45. Merrie die voldoende lang gelijnd is, iets rijker in de rasuitstraling mag zijn. Wel veel lengte in de hals heeft, maar een iets horizontale hals. Een iets steile schouder met voldoende lengte. Een merrie die een sterke bovenlijn heeft, iets hellend in het kruis is. Het beenwerk is voldoende droog, ook lang gekoot. Iets week gekoot in het achterbeen. De stap is voldoende ruim en actief. Laat daar ook een goede tact zien. In de draf zien we een voldoende ruimte met een goed uitleggend voorbeen. Maar zou iets krachtiger in het achterbeen mogen doortreden, ook iets meer tot dragen komen. Daarin iets meer ruggebruik ook laten zien. We gaan deze merrie vandaag opnemen in het stamboek met een 3e premie. De 3e plek, nummer 48, een hele grootramige, langgelijnde merrie die iets jeugdiger in de opdruk mag zijn. Ook iets opwaartser in de totale bouw mag zijn. Wel een merrie met veel lengte in de hals, een iets steile schouder. Merrie zou iets sterker in de bovenlijn mogen zijn, met name op het lendengedeelte. Is erg hellend in het kruis. Merrie heeft voldoende droog beenwerk met hele royale hoeven. In de stap zien we een stap die iets kort is, wel met voldoende tact. Is iets toontredend in de bewegingsafloop van het voorbeen. In de draf zien we een voldoende opwaartse draf die ook voldoende krachtig in het achterbeen is. Misschien nog iets meer ruggebruik mag laten zien. Deze merrie wordt ook opgenomen in het stamboek met een 3e premie. Dan de uitslag van nummer 46, tweede geplaatste in deze rubriek. Een grootramige, hoogbenige merrie met voldoende rasuitstraling. Ook een lange hals met een lichte hoofd-halsaansluiting. Merrie met heel veel lengte in het voorbeen. Iets steil in de schouder. Ook in de bovenlijn zouden we het lendenpartij graag iets sterker willen zien. Merrie heeft een heel hellend kruis. Zou iets meer kwaliteit in het beenwerk mogen tonen. En heeft ook recht gesteld in het achterbeen. Wel een hele royale hoeven. In de stap zien we een voldoende ruimte, ook voldoende tact. Is iets Frans in de bewegingsafloop van het voorbeen. In draf zien we een draf met heel veel voorbeengebruik. Legt het voorbeen ruim uit. Brengt het achterbeen ook voldoende onder de massa. Zou er nog iets meer over de rug mogen komen. Ook voor deze merrie een stamboekopname, 3e premie. En op kop in deze rubriek nummer 43, een 10-jarige merrie met heel veel rasuitstraling, veel behang, een edel hoofd. Merrie met een heel mooi front. Merrie die in totaliteit iets gerekt is, met een goede schouderligging, ook voldoende in de bovenlijn. Voor 10 jaar is het beenwerk voldoende droog, het straalt ook voldoende duurzaamheid uit. In stap zien we een ruime en actieve stap, die misschien nog iets meer ruggebruik mag laten zien. In draf zien we merrie die met een goed achterbeengebruik draaft, veel buiging in het achterbeen heeft. Nog iets meer opwaarts mag lopen, maar wel met voldoende techniek loopt. Deze merrie wordt vandaag ster met een 2e premie. Eigenaren gefeliciteerd.
Ja, we zijn er uit. De eerste groep opname 3-jarigen, 6 paarden gekeurd, alle 6 terug voor primering. Nummer 50 en 53 waren aanwezig. We beginnen met nummer 57. Ja. Wacht even op Jan hoor. Ik wacht even op Jan. Dan gaan we hier verder met de uitslag van deze rubriek. 60 plaats nummer 57. Een 3-jarige merrie die iets rijker in de rasuitstraling mag zijn. Ook iets edeler in het hoofd mag zijn. Wel beschikt over een lichte hoofd-halsaansluiting. Zou iets verticaler in de hals mogen zijn. Heeft wel voldoende lengte in het schouder, maar het schouder is iets steil gelegen. Merrie heeft een strakke bovenlijn. Het beenwerk is van goede kwaliteit, iets sabelbenig gesteld in het achterbeen. In stap zien we een ruime, actieve stap die voldoende tact laat zien. Iets Frans is in de bewegingsafloop van het voorbeen. In draf zien we een voldoende ruime draf die iets meer tot dragen mag komen. Ook iets krachtiger in de afzet mag zijn. Deze merrie wordt vandaag opgenomen met een 3e premie. Dan op de 5e plek nummer 52. Een merrie met voldoende rasuitstraling die iets naar voren gebouwd is. Merrie die iets jeugdiger in de totale opdruk mag zijn. Wel voldoende lange hals, ook een hele correcte schouder met voldoende in de bovenlijn, iets strak op de lendenen. Merrie heeft een horizontale kruis. Het beenwerk zou iets meer kwaliteit mogen hebben. In de stap zien we een stap die voldoende ruim is. Iets meer buiging in het achterbeen mag laten zien. Is correct in de bewegingsafloop van het voorbeen. In draf zien we merrie die iets meer opwaarts mag lopen. Ook iets hoger ritme heeft. Ook het lichaamsgebruik nog iets mist. Deze merrie wordt vandaag ook opgenomen met een 3e premie. Dan nummer 56. Een langgelijnde horizontale gebouwde merrie met voldoende lengte in het voorbeen. Een lange iets horizontale hals. Merrie heeft een goede schouderligging. Is ook correct in de bovenlijn. Ook met voldoende lengte in het kruis. Het beenwerk is fijn, maar zou iets meer kwaliteit mogen hebben. Is ook iets week gecoat in het voorbeen. Ook iets sabelbenig gesteld in het achterbeen. In de stap zien we een stap die voldoende taktmatig is, maar nog iets gehaast is. Iets meer lichaamsgebruik mag laten zien. Wat opvalt in deze merrie is dat hij in de afloop van het voorbeen erg toontredend is. In de draf zien we een draf die een goede techniek in het achterbeen heeft. Voldoende buiging daarin ook laat zien. Iets meer ruggebruik mag laten zien nog in de draf. Deze merrie gaan we vandaag ook opnemen in het stamboek met een 3e premie. Voor een hogere primering zou het beenwerk correcter moeten zijn. Op de 3e plek nummer 51, een merrie die in totale opdruk iets laangelijnder mag zijn. Ook iets meer lengte in het voorbeen mag hebben. Wel een merrie met heel veel rasuitstraling, een edelhoofd, verticaal in de hals. Met een correcte schouderligging, ook een sterke bovenlijn. Voldoende lengte in het kruis, wel iets hellend in het kruis. Het beenwerk is van voldoende kwaliteit, iets sabelbenig gesteld in het achterbeen. Dit is een merrie die zich in de beweging wel heel erg opwaardeert met een hele ruime stap. Zou misschien nog iets meer buiging in het achterbeen daarin laten zien, maar heeft heel veel tact ook in de stap.
Is correct in de bewegingsafloop van het voorbeen. In de draf zien we een opwaartse draf met heel veel buiging in het achterbeen. Mary kan daarin ook al iets schakelen. Mede vanwege de goede stap en de goede draf. Vandaag ster met een tweede premie. Op de tweede plek nummer 55, een hele langgelijnde jeugdige Mary. Een Mary die ook heel hoogbenig is met veel lengte in het voorbeen. Een goede rasuitstraling, veel lengte in de hals met een lichte hoofd-halsaansluiting. Correct. In de schouderligging ook voldoende in de bovenlijn. Mary is wel hellend in het kruis met een iets lang achterbeen met wat arme schenkel. In stap zien we een stap die voldoende ruim en takmatig is. In draf zien we een hele lichtvoetige draf met voldoende souplesse. Kan daarin ook al iets schakelen. Mary wordt vandaag stamboekster met een eerste premie. En op kop geplaatst nummer 54. Een hele evenredig gebouwde Mary, voldoende lang gelijnd met een goede rasuitstraling. Ook veel lengte in het voorbeen. Mary is horizontaal gebouwd. Is correct in de bovenlijn. En voldoende lengte in het kruis die iets hellend is. Mary beschikt over heel droog en hard beenwerk. Is wel iets sabelbenig gesteld in het achterbeen. Dit is een Mary die heel goed stapt met een hele ruime stap. Voorbenen goed wegzet. Ook heel veel tact in de stap laat zien. De draf is opwaarts met veel balans. Ook deze Mary kan in de draf schakelen. Komt goed met het achterbeen onder de massa. Ook voor deze Mary een ster eerste premie. Eigenaar gefeliciteerd.
Een rassige merrie die voldoende lang gelijnd is. Iets naar voren gebouwd. Wel een merrie met heel veel behang. Ook een lange hals die iets horizontaal gesteld is. Zou iets meer lengte in de schouder mogen hebben. Merrie beschikt over een correcte bovenlijn. Iets meer lengte in het kruis. Zou niet meer staan. Merrie met hele royale hoeven. Ook voldoende kwaliteit in het beenwerk. In de draf zien we een draf die iets meer regelmaat mag laten zien. Die erg strak is in de bovenlijn. Ook de kracht in de afzet mist. Merrie zou iets opwaarts lopen. Heeft ook nog wat hoog tempo nodig. In de stap zien we een stap die duidelijk op dit moment de takt mist. Daar iets meer regelmaat ook in mag laten zien. We gaan deze merrie vandaag opnemen in het stamboek zonder premie. Beter? Nou was het goed. Ik moet wel even weer wat reclame voor mezelf maken. Ik dacht, ik heb mooi de logo van de tas erbij op. Zit die nou weer? Oh, top. Dankjewel. Zo. Kijk, microfoon erbij op. Ik heb heel veel jaren dit altijd voor de hobby gedaan. Sinds dit jaar doe ik het op papier. En dat is het, nou ja. Dat snap ik. Dan zegt mijn administrateur, je moet wel op internet zetten, hè? Ja, ik ben niet zo goed in de socials. Dus mijn kinderen dan zeggen, mam, je bent ook echt een boomer. Ja. Oh, vreselijk. Ik ben van Facebook en je moet tegenwoordig Insta en zo, hè? Oh ja. TikTok, weet ik veel wat het allemaal is. TikTok heb ik ook niet. Oh, Instagram wel. ik wil het allemaal niet. Nee, maar op een gegeven moment zei het toch... Maar TikTok is helemaal hype geloof ik. Ja, maar dat ga ik niet doen, hoor. Nee, Als ik dat zie, en hoe kinderen Snapchat. soms afgebrand worden op TikTok, Ja, dan denk ik, zielig. jongen, ik ga dat niet doen. Maar dan heb je zoveel kanalen waar je rekening mee moet houden.
Uitslag van nummer 65. Een voldoende jeugdige merrie die een goede rasuitstraling heeft. Een merrie die een edelhoofd heeft, ook veel behang. Is evenredig gebouwd met voldoende front, iets stijl in de schouder. Heeft een correcte bovenlijn, ook voldoende lengte in het kruis. Het beenwerk is fijn en van een goede kwaliteit, ook lang gekoot in het voorbeen. In de stap zien we een stap die toch de regelmaat op dit moment mist. Ja, duidelijk zo nu en dan ook de tact iets kwijt is. In de draf zien we eigenlijk hetzelfde terug. Maakt een paar goede passen, maar mist daarin dan de regelmaat en de balans. Gaan deze merrie opnemen in het stamboek zonder premie.
6B, even een vraagje vooraf. Ben ik nu goed verstaanbaar? Oké, prima, dankjewel. De uitslag van rubriek 6B. 6 paarden gekeurd. Nummer 62 en nummer 65 zijn opgenomen in het stamboek zonder premie. Op de 4e plek in deze rubriek is nummer 59. Merrie met een goede rasuitstraling, een edelhoofd. Hele langgelijnde merrie, ook een hoogbenige merrie met veel voorbeenlengte. Heeft een lange, iets horizontale hals, ook iets steil in de schouder. Is correct in de bovenlijn, iets hellend in het kruis. Het beenwerk is iets sabelbenen gesteld in het achterbeen. Zou ook iets meer kwaliteit mogen hebben in het beenwerk. In de stap zien we een stap die toch iets kort blijft, ook iets meer ruimte daarin mag maken, iets actiever mag doortreden. Is slingert erg in het voorbeen, zou daarin ook iets correcter mogen zijn. In draf zien we een opwaartse draf die lichtvoetig is. Met voldoende buiging in het achterbeen zou nog iets meer tot dragen mogen komen. Deze merrie wordt opgenomen in het stamboek met een 3e premie. Voor een sterverklaring is de stap te beperkt. Geef ik nu de microfoon aan mijn collega. Dankjewel Corrie. Hierbij de uitslag van nummer 63. We zien hier een rassige merrie en een jeugdige uitstraling. Met een lange verticale hals en een positieve romprichting. We zien een sterke bovenlijn met een goed gelegen schouder. De merrie beschikt over hard en droog beenwerk. Is daarbij wel wat sabelbenig gesteld. We zien een goede actieve ruime stap. Die taktmatig blijft. Wel zien we in de draf een merrie die wat resoluter in het achterbeen zou kunnen bewegen. En daarbij wat meer onder de massa mogen komen en iets meer gedragen blijven. Voor vandaag wordt zij opgenomen in het stamboek met een 2e premie. Voor een 1e premie zou de draf wat overtuigender mogen. Gefeliciteerd. Dan op de 2e plek in deze rubriek nummer 60. Een merrie met een goede rasuitstraling. En voldoende lengte in het voorbeen die in totaliteit iets gerekt is. Wel met een voldoende verticale lange hals. Is correct in de bovenlijn. Heeft ook voldoende lengte in het kruis. In het beenwerk zouden we graag iets meer kwaliteit zien. Een merrie die actief en ruim stapt. Iets Frans is in de bewegingsafloop van het voorbeen. We zien een merrie die opwaarts beweegt met veel buiging in het achterbeen. Ook een krachtig achterbeen met heel veel zweefmoment. Deze merrie wordt vandaag ster met een 2e premie. En op kop in deze rubriek nummer 58. Een hele langgelijnde merrie die in de totale opdruk iets jeugdiger mag zijn. Ook iets meer expressie in het hoofd mag hebben. Wel een merrie met een mooi front, een lange hals, een hele royale schouderpartij. Ook voldoende in de bovenlijn. Merrie beschikt over veel lengte in het kruis. Het beenwerk is van voldoende kwaliteit. In stap zien we een stap die nog iets meer ruimte mag maken. Wel met voldoende buiging in het achterbeen. Zou iets actiever nog door mogen stappen. In draf zien we merrie die veel houding maakt, heel veel ruimte heeft. Ook voldoende souplesse. Merrie legt het voorbeen heel ruim uit. Heeft voldoende techniek in het achterbeen. Zou voor het hele mooie nog iets meer tot dragen mogen komen. Ook voor deze merrie een ster 2e premie. Eigenaar gefeliciteerd.
Nummer 69, een merrie die in totaliteit iets langgelijnder mag zijn, ook iets opwaarts gebouwder mag zijn. Mist wat lengte in het voorbeen, wel een merrie met een goede rasuitstraling, voldoende verticaal in de hals. Ook een correcte bovenlijn, zou iets meer lengte in het kruis mogen hebben. Het beenwerk moet duidelijk meer kwaliteit uitstralen. In een stap zien we een stap die wel ruimte maakt, maar ook toch regelmatig de regelmaat mist. Draait ook in het rechterachterbeen erg in de sprong. In de draf zien we een draf die op dit moment toch de kracht mist. Zo nu en dan ook de tak nog iets meer tak mag laten zien. Deze merrie nemen we vandaag op in het stamboek zonder premie.
Uitslag van nummer 72, een 3-jarige merrie met voldoende rasuitstraling die iets opwaartser gebouwd mag zijn, ook iets meer lengte in het voorbeen mag hebben. Is voldoende edel in het hoofd, heeft een voldoende verticale hals, ook met voldoende lengte. En de bovenlijn zouden we op de rug wel iets sterker willen zien. Merrie heeft iets hoger in het kruis, ook iets hellend in het kruis. Het beenwerk zou duidelijk meer kwaliteit mogen hebben, is ook iets week gecoat. In de stap zien we een stap die erg kort is, ook iets gehaast. Merrie bouwt daarin ook iets spanning op, waardoor het lichaamsgebruik wat mist. In de draf zien we een draf met voldoende ruimte, maar Merrie zou iets opwaartser mogen blijven lopen. Ook hier zien we een iets hoog tempo, waardoor het lichaamsgebruik wat mist. Merrie heeft wel voldoende buiging in het achterbeen. We gaan deze merrie opnemen in het stamboek zonder premie. Nummer 69 en 72 zijn opgenomen in het stamboek zonder premie. Terug voor primering 4 paarden met op de 4e plek geplaatst nummer 70.
merrie met hele luxe rasuitstraling. Ook een jeugdige merrie die in totaliteit iets opwaartser gebouwd mag zijn. Ook iets langgeleinder mag zijn. Wel een merrie met een mooi front, een verticale hals. Ook een lichte hoofd-halsverbinding. Heeft een goede schouderligging, is voldoende in de bovenlijn. Het beenwerk is heel fijn en van voldoende kwaliteit. Iets sabelbenen gesteld in het achterbeen. In stap zien we een voldoende takmatige stap die ook voldoende ruimte maakt, maar iets meer mag buigen in het spronggewricht. Ook iets actiever daarin mag doorstappen. In de draf zien we een draf die voldoende lichtvoetig is, ook voldoende souplesse heeft, maar iets hoog in het ritme is, ook daarin de kracht nog iets mist. We gaan deze merrie opnemen in het stamboek met een derde premie. Dan als derde geplaatst nummer 71. Een merrie die iets een klassieke opdruk heeft, nog iets neerwaarts is gebouwd, ook iets lengte in het voorbeen mist. Wel een merrie met een verticale hals die iets zwaarder aandoet. Een merrie met een hele correcte schouderligging is ook voldoende in de bovenlijn, iets hellend in het kruis. Het beenwerk is hard en droog, is van een goede kwaliteit. Is iets gehoekt of iets sabelbenig in het achterbeen. In stap zien we een stap die voldoende ruim is. Ook voldoende takmatig is, ook maar iets meer buiging in het spronggewricht mag tonen. Is correct in de bewegingsafloop van het voorbeen. In draf zien we een draf die toch iets opwaartser gedraafd mag worden met voldoende kwaliteit, voldoende buiging in het achterbeen. Ook voldoende souplesse in het lijf, maar iets meer tot dragen mag komen. Ook voor deze merrie een derde premie. '68, een merrie met heel veel rasuitstraling, een edelhoofd, veel behang. Ook een verticale hals, een merrie met een hele jeugdige opdruk, veel voorbeenlengte. Die voldoende is in de bovenlijn. Ook een voldoende lang kruis heeft. Het beenwerk is van voldoende kwaliteit, iets sabelbenig gesteld in het achterbeen. De hoeven zouden iets royaler mogen zijn voor zo'n grootramige merrie. In een stap zien we een stap die voldoende takmatig is, maar nog iets gespannen is. Ook iets lichaamsgebruik mist, ook iets actiever doorgestapt mag worden. In de draf zien we op dit moment een draf die toch de ruimte mist. Ook de buiging in het achterbeen mist. De merrie heeft duidelijk moeite met het lichaamsgebruik en met de balans. Deze merrie krijgt ook een derde premie. Voor een sterverklaring moet de beweging overtuigender zijn. Op kop geplaatst in deze rubriek nummer 66. Een merrie met veel rasuitstraling, die wel iets edeler in het hoofd kan zijn, met heel veel lengte in de hals. Een merrie die horizontaal gebouwd is, met veel lengte in het voorbeen. Een iets steile schouderligging heeft, maar wel een voldoende lange schouder. Merrie is vrij strak in de bovenlijn, met een voldoende lengte in het kruis. Het beenwerk is fijn en heel hard. Iets week gecoat in het voorbeen, ook iets sabelbenen gesteld in het achterbeen. We zien een merrie die ruim en actief stapt met een correcte bewegingsafloop in het voorbeen. In draf maakt deze merrie een hele ruime pas, is daarbij ook opwaarts en lichtvoetig. Deze merrie wordt vandaag ster met een tweede premie. Eigenaar, gefeliciteerd.
spanning heeft, ook erg druk is. Die in totaliteit iets lang gelijnder mag zijn, ook wel een voldoende rasuitstraling heeft. Zou iets edeler in het hoofd mogen zijn. Heeft wel een verticale hals, maar toch een iets zware hals. Is voldoende in de bovenlijn, iets hellend in het kruis. Merrie zou in de totale bouw iets opwaartser gebouwd mogen zijn. Ook iets meer lengte in het voorbeen mogen hebben. In de stap zien we een stap die gespannen is, erg kort is. Ook zo nu en dan de takt mist. In de draf zien we een draf die meer oprichting mag laten zien. Ook een heel erg hoge ritme heeft met heel weinig balans. Deze merrie gaan we opnemen in het stamboek zonder premie.
terug voor primering. Nummer 122 is opgenomen in het stamboek zonder premie. Op de zesde plek is nummer 73. Een merrie met voldoende rasuitstraling die in totaliteit iets langgelijnder mag zijn. Iets edeler in het hoofd kan zijn. Wel een verticale hals heeft die iets meer lengte mag hebben. Merrie met een correcte schouderligging. Ook een goede gesloten bovendijn met voldoende lengte in het kruis. Iets hellend is. Merrie heeft fijn beenwerk wat voldoende droog is. Is iets week gekoot in het voorbeen. Heeft wel hele royale hoeven. In stap zien we een ruime en actieve stap. Die iets toontredend in het voorbeen is. In draf zien we voldoende ruimte. Ook voldoende tak daarin. Zou het voorbeen iets meer uit mogen leggen. Ook iets meer tot dragen mogen komen. Deze merrie wordt vandaag opgenomen in het stamboek met een derde premie. Dan nummer 74, een hele jeugdige merrie die voldoende lang gelijnd is. Met veel lengte in het voorbeen. Zou iets verticaler in de hals mogen zijn. Heeft wel heel veel lengte in de hals. Is verder correct in de bovenlijn. Mist daar nog iets de bespiering. Wel voldoende lengte in het kruis. Merrie beschikt over heel fijn beenwerk. Wat droog is. Iets sabelbenig gesteld in het achterbeen. De stap is voldoende ruim en actief. Iets Frans in de bewegingsafloop in het voorbeen. In draf zien we een draf die voldoende opwaarts is. Ook voldoende lichtvoetigheid laat zien. Die nog iets aan kracht moet winnen. Ook deze merrie wordt vandaag opgenomen in het stamboek met een derde premie. Dan nummer 77, een merrie die iets naar voren gebouwd is. Wel een merrie met heel veel rasuitstraling, een edel hoofd, veel behang. Mooi in het front, is correct qua schouderligging, voldoende in de bovenlijn. Beschikt over fijn beenwerk met hele royale hoeven. Heeft ook een goede kwaliteit in het beenwerk. Merrie was in de totale presentatie nog wel iets druk en hectisch. In stappen is er voldoende ruim en iets gehaast, maar wel voldoende takmatig. In de draf zien we een draf die voldoende ruimte maakt, maar nog iets meer balans mag tonen. Maar vanwege de goede rasuitstraling en de correcte stap vandaag ster met een tweede premie. Dan nummer 75. Een merrie met een goede rasuitstraling, veel behang. Een nog hele jeugdige, hoogbenige merrie met een edel hoofd. Een lichte hoofdhalsaansluiting. Ook voldoende lengte in de hals. Merrie heeft voldoende lengte in de schouder, maar ze is toch iets stijl in de schouder. Heeft een iets strakke bovenlijn. Wel voldoende lengte in het kruis. Is toch licht hellend in het kruis. Het beenwerk is van goede kwaliteit, zou iets royaler in de hoeven mogen zijn. In de stap zien we een ruime en takmatige stap. En in de draf zien we een draf die voldoende ruimte maakt, maar nog iets aan kracht moet winnen. Ook nog iets meer gedragen kan zijn, maar ook vanwege de goede rasuitstraling en de correcte bouw vandaag ster met een tweede premie. Dan nummer 79, een voldoende jeugdige merrie die nog iets opwaartser gebouwd mag zijn. Ook iets edeler in het hoofd mag zijn. Wel een merrie met een hele lange hals, met een lichte hoofdhalsaansluiting. Is verder correct in de bovenlijn. Ook voldoende kwaliteit in het beenwerk met voldoende kootlengte. Ook royale hoeven. Een merrie die
ruim en actief stapt, iets Frans is in de bewegingsafloop van het voorbeen, een draf laat zien met een goed achterbeengebruik, ook voldoende lichaamsgebruik. Blijft nog iets neerwaarts, maar heeft niet veel tempo nodig om in balans te komen. Ook voor deze merrie een ster, tweede premie. Dan nummer 78, een merrie met een goede rasuitstraling, voldoende edel in het hoofd. Een verticale hals die iets meer lengte mag hebben. Merrie met een hele correcte schouderligging, ook voldoende lengte in de schouder. En bovenlijn is voldoende gesloten, iets kort in het kruis. Het beenwerk is van hele goede kwaliteit met royale hoeven. Ook een hele correcte hoek in het achterbeen. In de stap zien we een stap die ruim en takmatig is met ook een voldoende lichaamsgebruik. In de draf waardeert deze merrie zich op. Heeft een hele opwaartse draf. Zou voor het hele mooi het voorbeen nog iets ruimer weg mogen zetten. Maar komt heel krachtig door met het achterbeen en toont daarbij veel balans. Deze merrie wordt ster met een eerste premie. Gefeliciteerd.
De uitslag van nummer 85. Een langgelijnde merrie die iets jeugdiger in de opdruk mag zijn. Wel met een voldoende rasuitstraling. Zou iets edeler in het hoofd mogen zijn. Dus wel een lange voldoende verticale hals. Dus in de totale bouw zou de merrie iets opwaartser mogen zijn. Is voldoende in de bovenlijn. Iets kort en hellend in het kruis. Het beenwerk is van voldoende kwaliteit. In stap zien we een stap die erg kort is, die iets meer de pas mag afmaken, ook iets meer takt erin mag laten zien. Hetzelfde zien we eigenlijk terug in de draf. De draf mist zo nu en dan takt, ook mist ook buiging in het achterbeen. Zou meer balans mogen tonen en ook meer lichaamsgebruik. We nemen deze merrie op in het stamboek zonder premie.
Deze rubriek, nummer 85, is opgenomen in het stamboek zonder premie. Op de zesde plek nummer 113. Een langgelijnde iets naar voren gebouwde merrie met een goede rasuitstraling. Een lange hals, een lichte hoofd-halsaansluiting, een voldoende jeugdige merrie met, met veel voorbeenlengte. Heeft een sterke bovenlijn, iets horizontaal in het kruis. Het beenwerk moet meer kwaliteit uitstralen. Iets smal in de hoeven ook. In de stap zien we een ruime en actieve stap. In de draf zien we een draf die toch iets met een te hoog ritme wordt gedraafd. Iets meer tact mag laten zien, ook iets meer lichaamsgebruik in de draf mag laten zien. Deze merrie wordt opgenomen in het stamboek met een derde premie. Dan nummer 114. Voldoende langgelijnde merrie die in totaliteit iets opwaartser gebouwd mag zijn. Wel met voldoende rasuitstraling, voldoende edel in het hoofd. Ook met voldoende behang. Een lange, iets horizontale hals. Is sterk in de bovenlijn. Mist daarin de bovenlijn nog iets bespiering. Wel voldoende lengte in het kruis. Het beenwerk is van voldoende kwaliteit. De stap is iets kort. Zou iets actiever door mogen stappen. Is ook overkruist, ook in het voorbeen, is erg nauw in het voorbeen. In de draf zien we een draf die wel ruimte maakt, ook wel het voorbeen ruim wegzet. Moet in het achterbeen iets meer tot dragen komen, draaft wel met voldoende tact. Deze merrie wordt ook stamboek met een derde premie. Nummer 80, een merrie met een luxe rasuitstraling die evenredig gebouwd is, edelhoofd. Voldoende verticaal in de hals, heeft een voldoende gesloten bovenlijn, is iets hellend in het kruis. Het beenwerk is fijn en van goede kwaliteit, zou iets royalere hoeven mogen hebben. Is iets sabelbenig gesteld in het achterbeen. De stap is iets kort, iets gehaast, wel met voldoende tact. In de draf zien we een goede opwaartse draf met heel veel ruimte in het voorbeen. Zou voor het hele mooie nog iets meer tot dragen mogen komen, maar laat een goed achterbeengebruik zien. Deze merrie wordt ster met een tweede premie. Dan nummer 121, een langgelijnde voldoende jeugdige merrie met een goede rasuitstraling. Veel lengte in de hals met een lichte hoofd-halsaansluiting. Merrie zou iets edeler in het hoofd mogen zijn. Heeft een correcte schouderligging, is ook correct in de bovenlijn. Zou voor het mooie nog iets meer lengte in het kruis mogen hebben. Het beenwerk is fijn en van goede kwaliteit. In stap zien we een stap die iets meer ruimte mag maken, ook iets meer buiging in het achterbeen mag laten zien. Is wel correct in de bewegingsafloop van het voorbeen. Merrie draaft met een opwaartse houding, veel ruimte, ook voldoende lichaamsgebruik. Deze merrie wordt ook ster met een tweede premie. Dan nummer 86, een langgelijnde hoogbenige merrie met een goede rasuitstraling. Veel behang, een verticale hals. Heeft veel lengte in het voorbeen. Is correct in de bovenlijn. Heeft beenwerk van hele goede kwaliteit met hele royale hoeven. In de stap zien we een stap die ruim en actief is. In de draf zien we ook een draf met veel ruimte, waarbij het voorbeen goed wordt weggezet. Kan nog iets in de lichaamshouding nog iets opwaartser mogen zijn. Iets meer krachtiger doortreden. Ook voor deze merrie een ster, tweede premie.
En op kop in deze rubriek nummer 82. Een voldoende langgelijnde jeugdige merrie die iets edeler in de rasuitstraling mag zijn, iets expressiever in het hoofd mag zijn, wel met een lange hals, ook een lichte hoofd-halsaansluiting. Merrie beschikt over een goede schouderligging, is sterk in de bovenlijn, heeft voldoende lengte in het kruis, is daarin nog iets hellend. Het beenwerk is droog, ook met goede royale hoeven. In de stap zien we een takmatige stap, zou iets meer buiging in het spronggewricht daar nog in mogen laten zien. In de bewegingsafloop van het voorbeen is deze merrie rechtsvoor toch Frans. In draf zien we een hele opwaartse draf met heel veel balans, ook veel kracht vanuit het achterbeen. Ook voor deze merrie een ster, tweede premie. Eigenaar gefeliciteerd. Ik zou die andere pakken.
En dat is Bo V. van Skene 1. En Gosse heer Marcus. 2-jarige Mary. Gefokt in eigendom van Haan Hops en mevrouw B. van der Veen uit Lange Draag. En nu natuurlijk wachten op het oordeel van de jury. Wie wordt de beste van de jeugd? Hier op de keuring van de Fokdag Drenthe Groningen. De jeugd van vanmorgen. Een heel mooi enter en ook een heel mooi twenter. Deze hebben vanmorgen allebei een eerste premie ontvangen. En van deze twee moeten we eentje uitroepen tot reservekampioen en de kampioen van de jeugd. Reservekampioen wordt een heel mooi gelijnd paard, wat heel rassig is en wat zich in beweging ook netjes heeft laten zien. Reservekampioen wordt nummer 36. En kampioen daarmee nummer 42, een heel compleet paard met een heel goed type. Wat heel overtuigend in beweging was, met een hele goede ruime stap. En een hele goede draf met veel ruimte en een heel goed gebruik van het achterbeen en een mooi uitleggend voorbeen. Proficiat.
42, 36 reservekampioen, 42 kampioen van de familie Hoks en Van der Veen uit Langerswaag. Drie jaar en oudere paarden gaan naar de voorstelling 54, 55, 96, 102, 103. Kampioenschap. Graag uw waardering voor catalogus nummer 42. Bodie van Skene Eind. Van harte gefeliciteerd fokkers, eigenaren Hoks en Van der Veen uit Langerswaag. En ondertussen zien we in de Gea-piste verder van de Polen, gereden door Iris. En Stal Brandsma's Diederik, gereden door Monique. Die strijden om het kampioenschap bestgaande rijpaard, hengsten in dit geval. Dan gaan we zo dadelijk verder met nummer 54, 55, 96, 102, 103 en 104.
Dat was even een test, denk ik. Met Wilhelm staat klaar, jongens. Dus we gaan straks een mooie afsluiting doen van deze keuring. Eerst gaan we nog even kijken naar het 3 jaar en ouderen kampioenschap. En we zien als eerste hier voor de jury catalogus nummer 54. Nummer 54 van de catalogus, Zwaantje van Oosterburg. Vader is Ulbran, moeder is vader Bikkel 470. De fokker is A. de Hoek uit Drachtste Compagnie. En hij is in eigendom, zij is natuurlijk in eigendom van R. Engelsma en T. Vinnema uit Luttelgeest.
andere merries. Het is nummer 55. Siva Doutsen R. Nakomeling van Matsen 521. Oud-moedersvader Tjalle 454. Gevat in eigendom van R. Lichtenberg uit Hardenberg. We zien voor de jury staan catalogus nummer 78. Wende van de Hagenstee. Wende is een nakomeling van Jurre 495 keer moedersvader Torben 466 van de familie Hagenau uit Zevenhuizen. We kijken naar 102 van de catalogus. Treasure Chaser. Catalogus nummer 102. Vader van Treasure Chaser is Tjabbe 500. Moedersvader Teunis 332.
Gefokt door H. de Vries en A.G. Jongsma de Vries uit Nijenholwolde. En eigendom van J.C. van der Ark en P. Wijbenga uit Oudwoude. (103) Uzes van het Lansing. Nakomeling van Teun 505, keer Omer 493, gefokt en in eigendom van M.H. Leemans. En dan hebben we nog 1 in de strijd. Boken, nummer 104 van de catalogus. Deze week is ze sport geworden. Dat is een mooie prestatie. Even de andere kant op, even de kale kant. Met haar eigenaresse in het zadel. Oh. Nummer 104, Boke en Beert Kitjalle. Gefokt door M. Kranendonk in Dalsen en in eigendom van Elina Woudstra hier uit Tolder.
En daar komen ze nog 1 keer binnen. U kunt ze nog 1 keer vergelijken. Wat is de beste 3 jaar en oudere merrie van vandaag? Zes merries te strijden om deze prachtige titel. Ja, het kampioenschap van de 3 jaar en oudere paarden. 2 driejarigen, nummer 54 en 55. En dan 3 driejarigen, nummer 78 loopt er ook nog bij. En dan 3 oudere merries. Hele fijne merries qua ras. Allemaal goede rasuitstraling. De ene misschien net iets luxer dan de andere. Allemaal correct gebouwd. Het leeftijdsverschil is ook nog wel groot. De laatste merrie is 10 jaar. In stap zit er nog wel iets verschil in. De ene stapt toch iets makkelijker dan de andere. In draf zien we ook dat de een iets lichtvoetiger is en iets makkelijker draaft. En de ander iets krachtiger vanuit het achterbeen draaft. We gaan een kampioen en een reservekampioen aanwijzen. De reservekampioen is een merrie die duurzaam is. Een hele goede stap laat zien. Ook een hele krachtige draf laat zien. Reservekampioen is nummer 104. En de kampioen is een hele luxe merrie. Die vanmorgen ook heel goed stapte. En nu ook iedere keer een hele goede stap laat zien. Met heel veel losgelatenheid. Ook een technische goede draf laat zien. Kampioen is nummer 54. Gefeliciteerd. Fokkers, eigenaren, van harte gefeliciteerd. Nummer 104, Boken van Eline Woudstra. En nummer 54, Smaantje van Oosterburg. Gefokt door A. de Hoek uit Drachtste Compagnie en in eigendom van R. Engelsma en T. Vinna uit Luttelgeest. Super hè?
Betekent dat we zometeen nummer 36, 42, 54 en 104 gaan zien voor het algeheel kampioenschap. Niet op hoor. Super hè? Top hè? Heel duidelijk voor mij. Ja, dankjewel. Mooi hè? Dichterbij. Algemeen kampioenschap. Ja, nee, dan moeten we nog op de grond. Oh, dat weet ik niet. En natuurlijk de waardering voor deze kampioen en reservekampioen. 4 jaar en oudere Mary. En we verwachten ze natuurlijk weer in de ring samen met de jeugdkampioenen. Kampioen en reservekampioen. De 2 kampioenen en de 2 reservekampioenen verwachten we in de ring.
volgens mij is het nummer 36 en wil u toch graag meedoen? En we zien hem hier. Hij mag komen bij de jury. Nummer 36, dit entertje, Daphne. Zo dapper, 1 jaar oud, 10 minuten vader, moeders vaderbeer van breeding van Snavelhof uit Zuidwolde. U mag haar aanmoedigen, is het uw favoriet? Of zeg ik haar uw favoriet? Moedig hem aan. En dan hier, nog zo'n jong paard. Catalogus nummer 42, Bodie van Skene-eind. Zagwassen in Marcus van Hoks en van der Veen uit Langerswaard. En zoals de mannen mij net even influistert, Vossen die gisteravond ereklassekampioen is geworden in Norg.
Drenthe. We hebben een hele mooie dag gehad hier om te keuren met goede kwaliteit. Bij de 3-jarige goede groepen met royale veel stermerries. Ook voor de oudere groepen eerste premies. Deze 4 merries terug voor het kampioenschap. Veel verschil. Hele luxe merries. Merries die al iets ouder zijn. Over het algemeen een 4-tal paarden wat goed stapt en ook goed door blijft stappen. Ondanks de hele warme en lange dag die we gehad hebben. In draf zien we hier en daar wel wat verschillen ontstaan. Dan begint de dag wat te lang te worden. Dus ik hou nu ook op met mijn lange verhaal. Ik ga een kampioen en een reservekampioen uitroepen. Een reservekampioen is een jeugdige merrie die heel goed stapt en hier in de kampioenschappen een technisch hele goede draf laat zien. De reservekampioen is nummer 42. En dan de kampioen, ook een merrie die ronde na ronde een hele ruime takmatige stap ook laat zien. Ook door het lichaam blijft stappen, wat er ook gebeurt. Ook een technisch goede draf laat zien met veel achterbeengebruik. Kampioen van de Fokdag Groningen-Drenthe is nummer 54. Eigenaar gefeliciteerd. Van harte gefeliciteerd, fokkers en eigenaren. Mooi. Dus reservekampioen. Boji van Sterrein. Meneer Hoks en mevrouw Van der Veen en Anneslaas, van harte gefeliciteerd. En de 3-jarige nummer 54, kampioen van de Fokdag, Smaantje van Oostermurg. En de Ulbrand de Bikkel van Engelsma en Firma uit Lukkeveld. Als alle prijzen zijn uitgereikt en de foto's worden gemaakt,
Iedereen van harte gefeliciteerd. Prijswinnaars, nog één keer die paarden rond en dan lekker naar huis op deze prachtige vakdag hier in Tolbert. De combinatie Groningen-Drenthe. Bestuur, bedankt voor de organisatie. Zijn we zover? Denk op die kleine kinderen daar. Ja, ja. De jeugd heeft de toekomst, dus daar moeten we zuinig op zijn. En dames en heren, op de banken natuurlijk, voor deze kampioenen van de Vakdag 2026. Nog één keer uw handen op elkaar. Iedereen bedankt. Bedankt voor de deelname. Bedankt voor uw enthousiaste aanwezigheid. Juryleden bedankt. Wel thuis. Iedereen van de HJC Manege. En wellicht zien we elkaar op de CK.